bestaat uit Menno Bakker, je misschien wel bekend van Kobeschat naar Appelscha, en de pintbasketmuzikanten Hans van der East en Klaas van Legelo. Zo'n 2010 vormen hier de Cracked 50ers een akoestisch trio en repeteren ze elke week in het tuinhuisje De Shed in Ljouwert. Maar wat voor band is het nou, Cracked? Een band van 3 vrienden die elkaar al 20 à 30 jaar kennen. Die nu allemaal zo rond de 50 zijn en 1,5 jaar geleden hebben besloten om, nadat ze heel lang even niks meer met muziek hadden gedaan en daarvoor wel, vroeger zeg maar, besloten hadden om weer eens muziek te maken. En toen was er wel wat veranderd. We waren wat ouder geworden en het ging allemaal veel relaxter. Het is eigenlijk in creatieve zin het mooiste geweest wat we in onze muzikale carrière tot nu toe hebben meegemaakt. Maar we hadden er nog eentje, waarvan die zouden we vandaag ook even doen. Ja, of niet? Ja, ik weet. Ivy Gardens, maar dat krijg ik nu met de vingers niet voor elkaar. Nee, vanwege die kou. Ja. Nou, we doen heel relaxed eigenlijk. Ja, vroeger waren we heel erg gedreven om optredens te krijgen, om vooral bekend te worden. En nu, we doen het erbij naast ons werk. En het is een hele leuke creatieve uitlaatklep. Maar we zijn niet echt de boel vreselijk aan het promoten. De man hebben geen zin meer om elk week in een paard te gaan voor een optreden. Maar toch willen ze het publiek dicht bij haar creatieve proces beloeken. Vanuit die gedachten ontstier het project met de singles. Als wij iets hier in de Shed op een avondje hebben gemaakt, dan is het inspirerendst om het eigenlijk meteen op een bandje op te nemen. En de volgende dag en soms 's avonds af te luisteren. Ja. En ja, dan ben ik zo enthousiast, en dat geldt ook voor Klaas en Hans. Vaak hebben we er ook zoiets, dit publiceren we meteen. En komt er over 2 weken een betere versie, nou dan publiceren we die weer. Ja. Wat ik zelf heel erg leuk vind bij bands ook, is dat je het proces ook een beetje kunt volgen. Hè? Dat hebben we ook met onze optredens de laatste tijd. Die we dan wel hebben gedaan. Hè? Laatst in Pedis en in Leef hier in Leeuwarden. Voorheen hadden we eigenlijk een soort geoliede set. 14 nummers en dat oefen je tot in de treuren en dat speel je dan leuk en dan blijven weer heel veel dingen liggen. En nu, we hebben op een gegeven moment gezegd, nou we gaan het wat breder trekken. Hoe klinkt Stilte nu op dit moment? Compleet met de ruwe ideeën, met de ruwe schetsjes van nummers die zelfs soms nog niet af zijn. Nee, die we maar 1 keer geoefend hebben of zo. Ja. Hoeveel volgers hebben we nou? 100? Nou, nog niet heel veel. Maar nee. Er zijn er nog geen 200, rond de 170 of zo, 150. Ja, ik vond het toch heel aardig. Maar... Ja, we zijn er wel blij mee. Absoluut. Krijg je nou een beetje de indruk van 50ers die een beetje watchen bij Facebook? Ja, we vinden het wel leuk speelgoed. Het is een mooi communicatiemiddel, hè? En hey, hoe werkt dat? Hoe werkt dat? Hé, kijk, zo. Ja. En Soundcloud hebben we ontdekt. We wisten dat het bestond, maar dat blijft dan zo sudderen totdat we het ontdekken. En dat is ook wel weer te gek, dus gaan we ook gebruiken. Ja. Het is wel een beetje Alice in Wonderland soms. Ja, klinken we oud zo. Nou, we zijn nog uit de tijd van de cassettebandjes. Ja, nou inderdaad, ja, dat is de tijd, ja. Ja, dan nou maar het officiële moment. Ja, eerst de drank er maar bij. Jij hoeft zeker niet, Menno? Of dat?
Zal ik het Je mag 3 keer erop aan. zetten, mensen? Ja, doe dat zo. Nou, Oh, ja. nou, ik vind niet Ja. dat jij... Ik vind, ja, Die staat oké, erop. vooruit. Nou, te gek. Gefeliciteerd. Nou, op Joanna, zullen we dan maar zeggen. Als Johanna. Swedish nights, love at first sight. No crime to hide, and you're like starlight. You play it cool by your own